mensen, welkom terug bij een nieuwe video op Banyotown. Het is weer een mooie dag, het is weer 12 uur en we zitten weer in de Banyo Studio. Ik en Jordi hier naast me. En dit keer hebben wij Let It Go van Frozen vertaald in het Nederlands. Wie is Frozen? Is dat van die film? Dat is van die film. Ja, ken je dat nummer niet? Dat zie je overal gewoon op internet. Ja, heel eerlijk, ik heb Frozen niet gezien. Code Outsuck. Maar je hebt dat nummer wel gehoord, toch? Ik moet eerlijk zijn, ik heb het nummer ook niet gehoord. Ja, ik ben weg. Nee, serieus, je kent dat nummer toch wel? Je hebt zoveel parodieën erop, je hebt alles. Het is zo, let it go, don't let it... Nee, oké. Okay. Nee, je gaat het nu voor. Dit is dus hoe die in het Nederlands gezongen wordt. En ga je het dan ook in de toon doen, zeg maar? Of ik doe gewoon mijn ding. Oké. Okay, de eerste zin gaat zo. De sneeuw gloeit wit op de berg vanavond. Nou, dat is nog een redelijk goede... Dat is wel op zich, dat is wel poëtisch. Dat is een goede zin. En dan gaat hij verder. Dit is in Engels. Footprint zichtbaar. Oftewel geen voetafdruk zichtbaar. Oké, okay, ja, dat is gewoon goed. Ja, gloeit wit op de berg. De sneeuw gloeit wit op de berg. Geen voetafdruk zichtbaar. Dit kunnen ze in Nederland stukken. Joop van de Ende, die kan het zo kopen. Geen moet ik het zingen? Ja, volgende zin gaan we. Oh. Een koninkrijk van isolatie. Oh, poëtisch. Ik hou hiervan. Ja, dat klinkt als een kamer. En het lijkt erop dat ik een koningin. De wind giert als deze wervelende storm binnen. Kon het niet in te houden. De hemel weet dat ik het heb geprobeerd. Could it keep it in? Heaven knows I try. Laat ze niet zien. Wat niet zien? Ja, mijn penis niet. Mijn penis. Ja, die willen ze niet zien. Of de vagina. Laat ze niet erin. Laat ze het niet zien. Nou, dat is toch best wel een beetje. Oh, ik zat niet erin. Vrouw. Laat ze niet zien. Ja. Oh, okay. Wees de goede meisje. Wees de goede meisje! Dat je altijd moet worden. Ik weet niet welke Marokkaan dit vertaald heeft. Precies. Verbergen voel niet. Laat ze niet weten. Nou, nu weten ze. Wat weten ze? Weet ik veel. dit is al een beetje een soort van stoned poëet die Frozen in het Nederlands voordraagt. Is elke poëet niet gewoon stoned? Dat bedoel, elke poëet is echt gek in zijn kop. Best wel kunnen. Yeah. Ja, denk het wel. Nu komt het refrein. Oké, kom. Laat het gaan, kan ik me vasthouden terug? Wat? Wie? Dat staat er. Kan ik me vasthouden terug? Okay. Laat het gaan, af en in de deur gooien. Kan nog wel. Ja, oké. Okay. Ja. Kan me niet schelen wat ze gaan zeggen. Laat de stormwoede op. Wie? Laat de stormwoede op. Laat de storm woeden op. Wat is er fout aan de volgende zin? Laat de storm woeden op. Er zit geen punt achter. Nee, er zit geen punt achter. Precies. Ja, dat is alles. Hoppakee, Nederlandse Banyotown. De koude ja, nooit. Ja, dit is goed. De koude nooit de moeite genomen, mij in ieder geval. Zet deze zin maar in logische volgorde. Je hebt 5 minuten. Oké. Okay. Waarom hebben ze daar 5 minuten voor nodig? Dit is toch een Nederlandse les? Oh. 5 minuten. 5 minuten de tijd. Oké, okay, dan zie je. Tijd gaat. Wat? Nee, niet meer. Oké, okay, volgende. Na de video mogen jullie. Na de video. Ja. Oh, het is grappig hoe sommige afstand maakt alles lijkt klein. Ik denk dat het moet zijn. Het is grappig hoe sommige afstanden alles zo klein. Lijkt maakt klein. Lijkt maakt klein. Ik denk dat deze persoon nog niet echt de inburgeringscursus voltooid heeft, want er klopt niet heel veel van. En de angsten die ooit bestuurt me niet om te krijgen op alle. Wie heeft dit in Google Translate gegooid? Gewoon poep, ja, klaar. Precies. Het is tijd om te zien wat ik kan doen, om wat? De grens te testen en doorbreken. Oké. Okay. Geen goed, geen kwaad, geen regels voor mij. Ik ben vrij. Oh, dat rijmt ook nog. Nou, Ja. Oké, okay. En dan gaan we weer. Laat het gaan, ik ben één met de wind en de hemel. Laat het gaan, je zult me nooit zien. Klinkt een beetje als André Hazes. Ja. Ga door. Oh, hier sta ik en hier blijf ik. Laat de stormwoeden op. En dit is inderdaad wel een beetje... Dit lijkt op een slechte musical. Het is ook best wel een slechte musical. Is Frozen een musical? Nou, het is een beetje een musical. Dat is ook niet zo heel slecht. Een Disney musical. In het Nederlands zou het denk ik niet zo heel erg sterk zijn. Ja, daar zijn we achter gekomen. Mijn krachten vlagen door de lucht in de grond. Wacht, wat klopt hier niet? Mijn krachten vlagen door de lucht. Nee, mijn krachten, enkelvoud, meervoud door de lucht in de grond. Dus door de lucht in de grond. Ja. Wat stel je jezelf dan voor? Door de lucht in de grond. Klinkt als een scheet. Wat? Klinkt als een scheet. Je gaat niet de grond in. Mijn krachten vlagen. Ja? Door de wind. Maar wat zit er dan in de grond? Ja, weet ik niet.
Ja. Dat is de poëzie. Dat is de poëzie. Begrijp. Er is geen grond. Er is enkel lucht. Oh, exception. Nee, de grond is de lucht. Ah. Ze zweeft in de lucht als een magisch onderstralen gekkie. Ga maar door. Ja. Mijn ziel is spiraalsgewijs zoals bevroren fractals. Rondom. Fractielen rondom. Ja. En de gedachte kristalliseert als een ijzige blast. Blast. Volgens mij is blast ook gewoon een blast. Zo'n Nederlandse Pokémon naam. Pikachu, gebruik je blast aanval. Dat is hier een blast. Nee, dan is het in het Nederlands. Ja, maar dan zeggen ze geen blast. Ah, nou, ik zou blast zeggen. Ik ga nooit meer terug, het verleden is in het verleden. Nou, Het verleden is in het verleden. Dat is nog wel enigszins de bedoeling. Het verleden is in het verleden. Ja, het verleden. Dus nee, het verleden is in het verleden. En het verleden daarvan is in het verleden. En als je zo doorgaat, dan is er geen toekomst. Nou, er is geen toekomst. Precies, er is geen toekomst voor mensen die dit... Bitch, please, deze tekst niet diep genoeg voor ons. Nee, man. Oké. We lossen zich op, Da Vinci Code. Laatste alinea. Laat het gaan. En ik zal opstaan, vraagteken. Waarschijnlijk hoort daar wat of zo. Geen idee. Zelfs Google Translate wist niet wat hij hiermee moest doen. Als het aanbreken van de dageraad... Ging het weer poëtisch. Laat het gaan. Dat perfecte meisje is verdwenen. Mm-hmm. Hier sta ik in het licht van de dag. Laat de storm woeden op. Je mag de laatste noemen. De koude, nooit de moeite genomen mij. In ieder geval. Wauw. Dat is dus hoe Google Translate Frozen in het Nederlands vertaalt. Dames en heren, binnenkort in de bioscoop Frozen in het Nederlands. Volgens mij bestaat Frozen serieus in het Nederlands. Besef ik ja, niet ja, pas. Bestaat. Er is gewoon een Nederlands versie van Frozen. Volgens mij gebruiken ze nou gewoon de Engelse... Ik denk niet dat ze deze tekst zouden gebruiken. De batterij is bijna op, zie ik daar in het hoekje. Dus zelfs deze keer. Ja, doe maar. Oké, jongens, bedankt voor het kijken. Laat een groen duimpje achter en vergeet niet te abonneren. We zien jullie de volgende keer. Laties!